Goeiedag lieve mensen, mijn naam is Theo Sponsley. Ik ben 62 jaar. Ik ben getrouwd met mijn man Raymond. We hebben een relatie bijna 29 jaar op de teller staan. Van origine ben ik een Zeeuw, groot geworden in Zeeuw-Vlaanderen. Daar heb ik de eerste 19 jaar gewoond. En net voor mijn 20e ben ik naar Heerlen komen wonen en werken, omdat ik de opleiding wilde doen in Welterhof als psychiatrisch verpleegkundige. En dat was ook de periode van mijn coming out. Dus Heerlen is voor mij een heel dierbare stad, gelinkt aan mijn eigen privéontwikkeling en uit de kast komen. En nu, zoveel jaar verder, 42 jaar verder, zie ik dat het voor jongeren nog altijd moeilijk is om uit de kast te komen. Geïsoleerd, eenzaam. We hebben ook jonge schrijvers daarvan gezien, landelijk, als Splinter Chabot, dat hij, ondanks uit een liberaal milieu komend, heel erg geworsteld heeft om uit de kast te komen, suïcidale gedachten. Dat is heel beklemmend om te lezen, omdat het nog steeds zo actueel is. Ik sta op de lijst voor GroenLinks, nummer 2, voor de gemeenteraadsverkiezingen die eraan komen. En ik ben blij met de woorden van de voorzitter bij de introductie, dat het plan ook is om het COC terug binnen de stadsgrenzen te halen, waar die ooit vertrokken is. Ik denk dat dat een heel belangrijke ontwikkeling is, wat ook eerder door de wethouder van Zutphen bevestigd is bij de Pride Limburg hier in Heerlen, om het COC terug te halen. In de enorme diversiteit waar onze regenbooggemeenschap voor staat, is het nodig dat er herkenning is in de stad, dat mensen educatie kunnen komen halen, maar ook ontmoetingen voor waar ze het nodig hebben. We staan soms niet op goede lijsten als in de Tweede Kamer vragen gesteld worden over het pestgedrag van transgenders in Heerlen. Dat willen we eigenlijk niet willen hebben. En ik heb er heel veel vragen over, ook naar het COC toe. Ik ben verheugd dat hier zoveel leden zijn, maar waar zijn we dan en waar ontmoeten we elkaar dan? Dus dat COC terug in de stad, dat is gewoon keihard nodig. Ook om te weten waar behoeften liggen van die leden, waar ze elkaar kunnen ontmoeten. Ik zou nu niet weten of er transgenders zijn in de stad die aan het worstelen zijn en of die een andere gesprekspartner nodig hebben of hulp. Dus ja, COC, hartelijk welkom. Als we een eigen locatie zouden hebben, dan zou dat gewoon fantastisch zijn, omdat je dan een vertrekpunt hebt om veel te kunnen organiseren en ontmoetingen te laten plaatsvinden. Wat ik verder mijn aandacht zou willen laten hebben, is, we kennen de Roze Loper, dat is eigenlijk het certificaat voor verzorgingshuizen die dat op orde hebben en in hun diversiteit, in hun beleid een heel toegankelijk beleid hebben. In Limburg is het zo dat slechts 4 huizen het predicaat van de Roze Loper hebben, waarvan 1 in Heerlen, Park Imsterrade. Als ik dan denk dat er 15 verzorgingshuizen zijn in Heerlen, dan hebben 14 het er niet op orde. Dat wil niet zeggen dat ze niet goed zijn, maar ze hebben het niet aangevraagd en die loper ligt niet uit. Ik denk aan 1979, toen de eerste Roze Zaterdag was in Roermond tegen Gijzen. En sindsdien hebben we de traditie van Roze Zaterdag. Maar nu, zoveel jaar verder, zijn onze helden van toen niet meer vrij genoeg en zijn sommigen terug in de kast omdat ze afhankelijk zijn van hulp en zich niet durven te uiten in verzorgingshuizen om zich daar te laten verzorgen. Dat vind ik moderne schrijnendheid die ik heel erg vind. Tot slot zou ik als speerpunt ook een meldpunt willen hebben binnen de gemeente die laagdrempeliger is als politiebureau of de collega's daar van Roze in Blauw, om uitingen van discriminatie, bejegening die niet oké is, om die laagdrempelig te kunnen registreren. In de steden Tilburg en Breda wordt dat al gehanteerd om dat heel laagdrempelig te registreren. En hoe meer meldingen uit een bepaalde wijk of straat komen, dan kun je daar ook meer surveillance naartoe sturen, BOA's. Maar zou je afhankelijk van de klacht ook meer verlichting kunnen plaatsen om de stad veiliger te maken in wat die bedoeld is voor ons allemaal, om allemaal vrij te kunnen ontwikkelen en te kunnen zijn. En dat zijn heel belangrijke punten die ik onder de aandacht wil brengen in de stad, omdat alleen symboolpolitiek, het hebben van een regenboogvlag of de zebrapaden, dat is in hoe we het nu allemaal hebben, is het niet voldoende in de stad. Is het natuurlijk een zichtbaarheid, maar zou ik het nog meer willen uitventen in toegankelijkheid voor wie het nodig heeft. Dat is eigenlijk een beetje van mij uit, van deze kant, voor jullie ook. Dankjewel.